sees, Jehovah knows. He is my peace when sorrow nears. Jehovah sees, Jehovah hears. Feel the presence of God upon the waters. Hear the voice of the Lord within the thunder that rolls. King of the flood, the Lord is mighty. Mighty, the Lord can come. Praise God, you are welcome to the announcements of New Life Assembly, a parish of the Redeemed Christian Church of God. Loof de Heer, u bent welkom bij de aankondigingen van New Life Assembly en parochie van de Vrijgekokte Kerk van God. First of all, this coming Saturday, being the 24th of August, we will have our National Men's Day. Ten eerste, deze komende zaterdag, 24 augustus, hebben wij onze Nationale Mannendag. It will be held here in our very own parish, and all redeemed men in Belgium are required to attend. Het zal hier doorgaan in onze parochie en het wordt gevraagd van alle mannen in de Vrijgekokte Kerk van God in België om het bij te wonen. God bless you as you partake in the activities of that day. God zegent u terwijl u deelneemt in de activiteiten van die dag. African Mission Belgium will be hosting their annual barbecue on the 7th of September 2013. African Mission België zal een jaarlijkse barbecue houden op 7 september 2013. It will be held at Columbiastraat 110 in Luchtbouw. Het zal doorgaan in Columbiastraat 110 in Luchtbouw. And it will start by 4 p.m. En het zal beginnen om 4 uur 's middags. Please, you can get your tickets by Sister Helen and Sister Toyin in church. U kunt de ticketten krijgen van Zuster Helen en Zuster Toyin in de kerk. Or they're also available at the TNT Monogram here in Stasiestraat. Maar ze zijn ook beschikbaar bij de Monogram in Stasiestraat. God bless you as you support the African Mission. God zegent u terwijl u African Mission steunt. The admission forms for the Bible College are now available. De toelatingsformulier voor de Bijbels College is nu beschikbaar. Please, those that are interested should try to fill their forms as soon as possible. Alsjeblieft, zij die geïnteresseerd zijn, moeten zo snel mogelijk uw formulieren invullen. The course begins in October. De cursus begint in oktober. God bless you as you do so. God zegent u terwijl u dit doet. All pregnant women should meet with Pastor Boma after every service for prayer. Alle zwangere vrouwen moeten Pastor Boma ontmoeten na elke dienst voor gebed. This should continue until they deliver like the Hebrew women in Jesus' name. En dit moet blijven doorgaan tot ze bevallen als de Hebreeuwse vrouwen in Jezus' naam. Obey this divine instruction and God will bless you. Wees gehoorzaam aan deze goddelijke instructie en God zal u zegenen. Every Wednesday the church partakes in Holy Communion after the general prayers, Elke woensdag neemt de kerk deel aan het heilige avondmaal na de gebed. whereby the men pray upstairs and the women pray in the main sanctuary. De mannen bidden boven en de vrouwen in de hoofdauditorium. We then come together and we take the Holy Communion together. Daarna komen wij samen om het heilige avondmaal te nemen. Please do not miss this special time in God's presence. Alsjeblieft, mis deze speciale tijd niet in de aanwezigheid van God. The pastor wants our prayer level as a church to increase significantly. De pastoor wil dat ons gebedsniveau als een kerk sterk verhoogt. We can do this by attending our Bible studies so that we can grow in the Lord. We kunnen dit doen door onze Bijbelstudies bij te wonen, zodat we kunnen groeien in de Heer. For those that are here for the first time, we will run through the weekly activities. Zij die hier zijn voor de eerste keer, hier zijn onze wekelijkse activiteiten. On Monday, we have no church activity. Maandag hebben wij geen kerkactiviteit. On Tuesday, we have Bible studies from 7 p.m. till 8:30 p.m. Dinsdag hebben we Bijbelstudies 's avonds om 7 uur tot 8:30 uur. On Wednesday, we have prayers and Holy Communion service starting by 7 p.m. Woensdag hebben we gebed en het heilige avondmaal 's avonds om 7 uur. On Thursday, we also have no church activity. En donderdag hebben we ook geen kerkactiviteit. On Friday, we always pray and fast from 6 a.m. till 6 p.m. Vrijdag vasten en bidden wij vanaf 6 uur 's morgens tot 6 uur 's avonds. This coming Friday, we will have youth meeting by 7 p.m. Deze komende vrijdag zullen de jeugd samenkomen om 7 uur 's avonds. On Saturday, the sanctuary keepers come together. Zaterdag komen de schoonmaakgroep samen. The evangelism team also meets. En de evangelisatieteam ook. And this coming Saturday, we will have National Men's Day.
En deze komende zaterdag hebben wij Nationale Mannendag. On Sunday, we start with intercession prayers by 9 a.m. Zondag beginnen we met voorbidden om 9 uur 's morgens. We then take our first service by 9:30. Daarna nemen wij onze eerste dienst om 9:30 uur. The Sunday school starts at 10:45. We hebben dan een kleine bijbelstudie om 11:15. And the second service starts at 11:30 and we try to close by 2 p.m. En de tweede dienst begint om 11:30 en we proberen te sluiten om 2 uur 's middags. Thank you for listening and may the Lord continue to bless you and keep you in Jesus' name. Dank voor het luisteren en de Heer zal u blijven zegenen en behouden in Jezus' naam.